Er is in hege beroep 12 cel in Sietske H. De no 22-jarige vrouw uit Nijbeets die haar fjouwer poppen om het leven gebracht had. Eerder waard het door de rugbank ook een straf op lijn van 12 gevangenis. Verslagjouwer Auke Zeldenrust die wie bij de zitting. Auke, is er nou ik meer duidelijk worden over waarom Sietske dit dien had. Nou, daar kan ik heel duidelijk in wezen. Nee, er wie een soort vragen joert, maar eigenlijk geen enkel antwoord. Hier achter mij in het hof werd bezocht om een vinger erachter te krijgen, achter die persoonlijkheid van Sietske H. Ja, en het motief dat iedereen weten wil, dat is nog heel niet duidelijk. Ja, er werd wel gesuggereerd mogelijk het zij wraak nemen willen op haar ex-vriend, de heid van de fjouwerpoppen, of hoe zij die ex-vriend binnen on haar via de been. Maar een antwoord hebben wij net gekregen. En dat wie teleurstellend, ook voor het Openbaar Ministerie, dat Sietske H. ze graag onderzoek woer in het Pieterbaancentrum. Waarom heeft verdachte het gedaan? Waarom doodde ze 4-maal een kind dat ze zo pas zelf gebaard had? Een kind geboren uit seksueel contact met iemand op wie ze naar eigen zeggen smoorverliefd was. En van wie ze hield en met wie ze jarenlang een relatie onderhield. Wat bezielde haar? De kern van verdachtes eigen verklaring is dat ze graag een perfecte dochter wilde zijn. Sietske H. had aan het begin van de zitting het zelfs onjoen dat ze de straf van 12 jaar te heeg vindt. Wat zei ze daarover, Auke? Ja, ze begon de dag hier in het hof. Ze wil eerst wat zeggen over die straf. Die vond ze veel te heeg. Want, zo zei ze, van ik heb nooit van tevoren betocht wat ik mij deze ben dwaan woer. Dus ik geen moord, ik heb er geen besluit genomen. Dus vind ik deze straf veel te heeg. Het is ook een maximale straf, 12 jaar van zo'n misdrijf. Toch is het nou wel weer terug het half ik naar eerste. Ja, omdat het ministerie zwier tilt om wat er gebeurd is in Nijbeets. Het gaat om fjouwerpoppen. En het ministerie het zei van ja, dat recht op leven, dat is heel belangrijk. Dat is het recht van iedereen en dat is de baan ontnomen. En boven dat, ja, ze had ik nooit bezocht om een tweede, derde, vierde keer vat te komen. Ze had geen hulp zocht, ze had geen voorbehoedsmiddelen naam. Nee, dit wordt haar zwier onrekenen. En daarom noem ik hier dat deze kinderen, als ze nog geleefd hadden, nu bijvoorbeeld naar school zouden gaan, zouden leren lezen of rekenen, zouden spelen met vriendjes en vriendinnetjes, zouden voetballen of paardrijden. Ze zouden worden voorgelezen voor het slapen gaan. Ze zouden rondrennen op een grasveld in Nijbeets of ergens anders. Zonder de strafbare feiten die hier vandaag centraal staan, was de wereld 4 kinderen rijker geweest met hun eigen karakters, talenten en hebbelijkheden. Binnen de jood nog nije feiten onder het luchtkaan? Nou, net een soort, maar wat wel opviel is dat Sietske H. mogelijk vaker zwanger west had. Er binnen veel bekende gevallen, maar mogelijk heeft ze 3 keer vaker zwanger west. En dat wie in 2000 doet ze in haar dagboek schreef van dat ze zwanger wie. En ook in 2008 en 2010 zie ze kunde van haar dat ze zwanger is. Dus dat voelt wel op. En ik nog oren saillante details? Ja, bij een van de lichaamkes werd een t-shirt voen met daarop: het is allemaal mijn schuld. Nou, daarvan zijn Sietske H. daar moet je net de volle achterziekje. Het heeft in elk geval geen symbolische waarde, maar saillant wie het zeker. Hoe reageerden de rechten van het half op haar? Nou, de rechter wil graag weten van wat voor persoonlijkheid nou Sietske H. is. Is Sietske H. nou een koelbloedige moordenaar of is Sietske H. nou een vrouw met een heel soort psychische problemen? Hij had het wel bezocht en op een gegeven moment zei hij van: Sietske, je hebt heel veel luikjes in je hoofd en ik heb het gevoel dat die bijna allemaal dicht blijven. Nou, is de stolen via weer eerske. Wat zou haar advocaat hoe deze zitting, hoe deze hege eersk? Nou, de advocaat zei dat dat vissen te heeg is, want hoe de laatste 2 baby's zei de advocaat van ja, je kan net bewijzen dat Sietske H. het betocht had om de baby's om te brengen. En hoe de eerste 2 zei ze van ja, het is net te bewijzen dat de baby's leefd hebben. Dus ja, dat komt omdat Sietske H. zijn stridige verklaringen joeg. Ik zit er doorheen. Ik slaap al weken heel slecht. Er wordt doorgehamerd op dingen. Ik begrijp jullie kant wel, maar ik ga dingen zelf ook niet meer begrijpen. Ik haal dingen door elkaar. Het wordt moeilijk verklaringen te gaan afleggen. Ze zijn wel gebeurd, maar ze zijn dan niet die keer gebeurd. Over 2 weken docht het gerechtshof uitspraak in deze zaak.